grensverleggende activiteiten. Oftewel, knop op lullen doorgaan, actie ondernemen en dingen doen. Een hele goede morgen, Never Cloudjes. Welkom terug bij een nieuwe... Ja, dit is... Je kent me gewoon, bring out the gun! De enige echte. De enige oftewel, echte. Charlie Hotel Romeo India Sierra. Oftewel, Sierra's Chris. Achternaam Golf Echo Uniform Romeo India Sierra. G-E-R-T-S. Geert. Chris Geert. Ja, dat is Chris. Oftewel, de kamper versus Roet Grubbe Vos. Ja, de enige echte fishing is my life. Yeah. En dat is wit. We gaan daar even kijken of er nog wat bevroren is, hè? Ja, dadelijk even naar Lottum toe, naar het schuutwater. Ook een mooi water. Het schuutwater en Lottum kunt ze gewoon daar naartoe rijden. Het is gewoon natuurgebied. Schitterend water. Zo is dat. Dus wij gaan de hele dag meenemen. Dan zien we ons zo even met het balletje gooien met het hondje. Ja. De hond in moet vet blijven. Dames en heren, jongens en meisjes, we zitten nu op een visvijver. Waar we toen nog tijd hebben wij hier, hebben we hier de bevers gezien. Kijk eens aan. Hij is aan het schaatsen. Hallo meneer. Hallo. Is het al echt zo dik, ja? Ja, dat gaat wel. Niet normaal, hè? Bent u niet bang? Hey. Nee, zegt hij. Dan gaan we naar de overkant lopen. Dat kan toch niet goed zijn, man? Dit is echt een van. Dit is het schuutwater. Die hoort bij de visvijver. Dat is de visvijver van Lottum, Horst aan de Maas. Hier zitten hele mooie snoeken, karpers, brazen. Nu moet je eigenlijk een gat maken en dan gewoon gaan snoeken. Dit is echt. Hier zitten hele mooie karpers in. Dit is een mooi natuurgebied. Maar jammer genoeg, over een jaar mag je hier niet meer vissen. Dan, want Broekhuizen en Lottum gaan samen. En dat vind ik zo jammer, hè. Hier zit zo'n mooie vis op. Meneer is hier gewoon het schaatsen, ik ben zo bang, hè. Gisteren heb ik dit stukje, heb ik met, echt hoor, het zwijt op de rug gelopen. Ik was de eerste die erop ging gisteren. Meneer, hoeveel centimeter is dat nu, denkt u? 8. Ik weet het, 8, want door ben ik er doorheen gezakt. U bent gewoon serieus de eerste die hier in het schaatsen is, ja, dan? Ja, ik vind het echt knap van die man. Gisteren was hier ook nog niemand geschaagd. Ik ben gisteren ook hier naar de overkant en door. Ik vind het knap. Hij staat hier om te schaatsen. Ik vind het knap. Chris, ja, gek. Door, kent ze zien hoe dik. Ik loop nog weg. Oh, kent ze zien hoe dik. Ah, zo. Oh, zo dik is dat nog niet. En door is een steiger. Waar gaat terug? Sta gewoon op de visvijver. En hij is hier met de beest. Zo. Hij doet dat ook gewoon, hè. Hoi, ik ben Charlie Hotel Romeo India Sierra, oftewel CRDS, en ik ben de loodzoeker van Grubbe Vos. Dat hij is 2 meter dicht. Ik loop op het hele dikke ijs. Oh, die dijk scheurt, hoor. Vuur. Nee, hey, precies, ik ben er al serieus. Hij ben ik er gisteren doorheen gezakt. Ik ben mijn blie. Door wat hij is het een vuur te doen. Maar dan is het heel gewoon stevig op dit stuk. Voor mij. In deze kant is het niet stevig. Bring out the gym! Yeah! Dikke vroren, ik had graag mijn hengel uitgegooid. Ik vind dat zo jammer. Ik had graag gevist, maar ja, het zit niet, het is niet anders. Over een week of twee is hij weer open. Jammer. Dan gaan wij door. Lekker vissen.
Fishing is my life. Yeah. It's good, it's mooi. Ja, dames en heren, wat mooi. Normaal doe je vissen. En nu sta je in één keer midden op de vijver. Normaal zwem je bevers. Nu zijn wij de bever die in het water zitten. Christie's lood. Het eerste blokje lood op het schietwater. Gevonden. Yes! Yes! Yeah! €2,70. Yes! Yeah! Volgende keer gaan we met Chris treinen spatten. In die scheur hier lopen. 2,70 €, Chris. Ja, 2,70 €. Bring out the gun. Yeah. Oh, geweldig, kijk. When shit, wall you off. Heerlijk. Ja, toch weer 2,70 €. De visclubs, Lottem en Broekhuizen gaan bij elkaar. En daar zijn wij nou, maar ik vind ze gewoon achteruit gegaan. Het is zo klein, hier gooi ik met de ogen dicht naar de overkant. Dat, ik snap niet, en er staat nog geen water in. Er staat letterlijk helemaal niks in. Het staat bijna droog, je gooit hier gewoon met de ogen dicht naar de overkant. Je gooit gewoon elkaars lijnen door elkaar. Dit is de kapervijver, hè, Chris? Ja, dit is gewoon een kaperputje, een kikkerpoel. Kikkerpoel. En daar... Het witvisputje van Broekhuizen en Lottem. Het witvisputje. Oftewel kikkerpoel. Chris, echt waar, geweldig. Dit is het kikkerpoeletje. De kikkerpoeletje. Van de... Ja, het kikkerpoeletje. Dus hier kun je de kikkers vangen. Dit noemen ze hier dus de witvisvijver. Hier kun je padden vangen. Maar hij had al 2 jaar geleden open moeten zijn en nog is hij is gewoon afgekeurd. Deze wateren zijn afgekeurd. Ja, het schuutwater, jammer. Daar mag je over een jaar niet meer vissen. Maar dan hoop ik ja, dat we hier wat aan gaan doen. Het schuutwater is waar we net waren, hè? Dat hebben ze, daar halen ze de vissen blijkbaar uit of zo, toch? Of wat ja, wat ze daar met de vissen gaan doen is nog niet bekend. Of het afgevist wordt, maar het zal moeilijk af te vissen zijn. Heel veel takken in het water, manden. En ik hoop ook voor mijn part blijft de vis daarin zitten. Dat is beter ook voor de vis. Ja. Want als je die hierin moet gaan zetten, gaan er sowieso ook weer veel dood. We zullen het zien, we gaan daar naar een andere vijver en houden we jullie op de hoogte. Adios amigos. Ja, de kikkerpoelen. We zijn weer ergens anders aangekomen, zoals je kunt zien. Heel veel volk met auto's, heel veel fietsen. En let op, als ik hier naar voren kom kijken, goede momenten. Er zijn een paar honderd man aan het schaatsen. Let op. Dit is Broekhuizen Vos. Hier zijn ze aan het, ja, hoe noem je dat? Schaatsen, natuurijs. Hockey, hè? Oh, dat is hockey, joh. Of hoe heet dat, de ijshockey? Dit is een volk. Echt, overal waar ze kunnen schaatsen, zijn ze aan het schaatsen. En groot gelijk. En dan is corona in één keer weg, hè. Corona, geen mondkapje, geen anderhalve meter, helemaal niks. Ook aan die andere kant kunnen ze helemaal schaatsen. Het is gewoon een schitterend natuurgebied. Het is gewoon een geweldig gebied. Ja, toch? De mensen genieten ervan. En aan die kant, hier en die, er zitten net zoveel mensen als hier. En er blijven mensen komen, hier met de slee. Hier lopen mensen erop en eraf. Het is gewoon geweldig om te zien. Het is echt genieten, man. Een groot gelijk. Dus wij gaan er van weer genieten. En genieten. Allee. Knodenpunt, hij noemt heer, Shiva. Oftewel wisselwachter. Kijk maar. Ha, ha, ha. Ik heb mijn mondkapje even opgedaan, want wij gaan nu naar... Tienrij. Naar de winkel. Door ledene Jan Linders. Oh, en dan mos je mondkapjes op. Zo, dames en heren, waar zijn we nu? Ja, we zijn nou hier. Dit is waar Tienrij. De visvijver. Daar is gewoon letterlijk niemand. Ik weet niet of het hier dik genoeg is. Ja, dat durf ik ook niet te zeggen. Maar je ziet nog water op het ijs liggen. Dus dat is een teken, dat is niet goed. En aan dus, de andere kant. Het zijn allemaal luchtbellen. Dit was de kapervijver of zo? Dit hier zit dus de vis van Broekhuizen, van de Gubbelsvijver. En hier hebben ze toen de grotere vissen ingegooid.
Je mag hier nog vissen. Maar dat wordt over een jaar of twee, een jaartje of twee jaar, gaat dit weer afgevist worden. En dan gaat dat naar de nieuwe visvijvers. En aan de andere kant, Idendito. Dit is de oude vijver van Zwolle. Daar mag je nu ook nog vissen, maar het gaat niet. Maar of het dik genoeg is om te schaatsen, weet ik ook niet. Want je ziet hier niemand. Niks, hè? Helemaal niks. Dat is een teken. Ik denk gewoon, het is niet geschikt om hier te schaatsen. Anders waren er al lang mensen op geweest. We kunnen wel even kijken met een steen of zo, of met een hout of zo, kijk hoe dik het is. Ja, dat kunnen we dadelijk doen. En hier zit dus de kleine vis op van Oud Broekhuizen, van de Gubbelsvijver. Hier, ik ben er toen bij geweest, hier hebben ze de kleine vis op gegooid. Okay. Op Zwolle en Oud Tienrij zitten de dikkere kapers in. Nou, het is wel mooi dat we de sneeuw hebben in Nederland natuurlijk. Wat ik heel even ga doen is, ik ga een hark pakken in de auto. Dan gaan we eens kijken hoe dik die vijver is. Dus ik ben benieuwd, dames en heren. Te dun is. Wat heb ik op mijn gezicht zitten eigenlijk? Een vlek. Iets met een vlek hier. Wat de fuck is dat dan? Ik weet het niet. Het is helemaal geen kut ook niet eigenlijk. Dat is mijn derde oog. Het komt eruit. Zie je dat? Derde oog die begint uit te komen. Ja, wij gaan even kijken hoe dik het is. We zien het vanzelf wel. En tot dadelijk. Samen met Chris. Eerst daar ga ik ook met Chris treinen spotten. Dat zien we ook vanzelf. We zien het allemaal wel. Ik ga die vlek even wegwerken. Komt helemaal goed. Water. Chris gaat even lekker schijten. Die Chris gaat gewoon lekker schijten. Oh, echt. Alsof hij in een leger heeft gezeten. En daar is hij, weg is hij. De volgende vijver, dat zijn allemaal mensen. Die schaatsen hier allemaal hier naartoe. Dit is een visvijver geweest. En dat stuk is ook nog een vijver geweest, maar dat hebben ze tegengegooid. Eigenlijk zonde, want die vissen, ja, die liggen nu onder het zand. De visvijver van Broekhuizen Bosch. Gubbelsvijver. De Gubbelsvijver. En hier schaatsen mensen weg naar het ijs. Er zaten scheuren in, mooie spiegelkapers. Er zaten gewoon heel veel dikke vissen in. Hier lopen nog flink in het ijs. Mijn poten die worden er niet warmer van. Oh, maat, what the fuck. Mijn poten worden ijskoud hier. Dit is wat een mooi ijs hier is. Oeh, die is echt plat. Hey, hang je snoemel nog van mij? Grote steur. Een USC car. 18 kilo. Fishing is my life. Ja, we hebben een hele leuke middag gehad. En zo is dat. We zijn even naar Lottum geweest, Broekhuizen, Horst. Overal. Tienrij, Zwolle. En echt overal waren ze toch op de ijzen bezig. Alles was vol, alles was schaatsen. Overal was de jeugd lekker bezig op het ijs, heerlijk. Meteen is het koud, hij heeft nog een, wat heb je gevonden, een loodje. Een loodje op het schuutwater. Dus dat was wel een mooie dag. Het was een levensgevaarlijke vijver, ik had de rug nat. Ja. Maar ik stond toch op het water, dat is grensverleggende activiteiten. Oftewel, knop op lullen doorgaan, actie ondernemen en dingen doen. Zo is dat. Ja, mooi dus, man. Oké. Okay. We zijn weg van Chris Bosch. Ja. Dank voor de mooie ja, dag. Ja, zeker. En, we zien ons. Als jullie genoten hebben, genoten heel erg ja. Lekker. Zeker. Van shit, val je af. En we gaan eerst straks nog eens eventjes trainen spotten. Komt goed. Zeker. Mensen, hou jullie taai. En bedankt voor het kijken. Abonneer, like. En like yo, en abonneer. Hey. Later.